Vandaag had ik een heel leuk plannetje om te maken. Een heel leuk video-ideetje. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe het dagelijks leven eruit ziet van iemand die in Friesland woont. En jongens, er is letterlijk helemaal niks te doen in Friesland. Dus bij deze ga ik jullie laten zien wat ik nou eigenlijk doe op een dag. Ik hoop dat jullie genieten van de video. Kunnen we de 30 likes halen, dan zet ik deze serie-achtige dinges door. Bedankt voor al jullie support trouwens. Ik lees al jullie comments. Oké, volgens mij heb ik best duidelijk gemaakt dat ik geen Frankie wil genoemd worden. Dus hou je daar ook aan. Ik waardeer de likes. En dan gaan we nu beginnen met de video. Oké, elke Fries begint natuurlijk met opstaan. Dit is mijn huis, dit is waar ik opsta. Bij deze, het leven van een Fries. De meeste Friezen liggen brak op bed en willen het liefst tot 12 uur uitslapen. Maar ja, hiervoor heb je natuurlijk een stagiaire, Frits. Zodat je gewoon op tijd wakker wordt en aan de dag kan beginnen. Maar wat de meeste Friezen doen op een klaar lichte ochtend is lekker even wat zelfgemolken melk drinken. Had ik hem nou al aanstaan? Volgens mij had ik hem niet aanstaan, Frank. Dat meen je niet. Ja. Ja, jij zei niet wanneer. Ja. Gast. Dan heb je... Dat moet nog een keer dus. Nee, echt? Ja. Nee, hij zat gewoon op record. Dus dat kan... Volgens mij zit ik niet meer onder het melk. Nee? Is het nou de 6-pack van je? Of is het inmiddels een 5-pack geworden? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sommigen hebben 8-packs. Omdat er 1-pack leeg is gegoten. Smiddags. Als het smiddags heel erg warm hier is in Friesland, gaan we altijd lekker even zwemmen. En Friesland staat natuurlijk bekend om de watertjes, om de Elfstedentocht bovendien. Al die riviertjes, daar kan je gewoon lekker met je bibs in het water gaan. Yo, ik neem even een vlog over. Ik ga even Frank een leuke vraag stellen. Hé, net lekker aan het slapen, man. Maar wat is de vraag? 1 op 10? Ja? Dat jij met al je kleding hier het water in gaat springen. Ja. Oké, fuck it. Oké, ik tel af, oké? 3, 2, 1, 4. Nee! Nee! Die jump was best wel netjes, of niet? Ja, die was clean. Ah, ik kan eindelijk pissen. Zie het. 1 op 10 dat je ook met je hele klerenpastei in het water springt. Nee. Nou, oké, fuck it. Ja? Ja. 3, 2, 1, 6. Godverdomme. Laat nu een like achter, want ik spring nu in het vieze, modderige water. Allemaal voor jullie, dit kost echt veel moeite. Dus owee als je geen like achterlaat, hè. Mag ik iets vragen? Is het veilig om hierin te springen? Krijg een bekeuring. Krijgen we een bekeuring? Ja, krijgen wij een bekeuring. Ja? Oh, hij wil jou op de film zetten. Nou, ja. We hebben een YouTube kanaal. Oh. Okay, nou, ik heb geen idee of dit veilig is. Ik weet ook iets hoor, ik heb geen stad. Jee! Ik ben even aan het lopen. En het is hier, kijk, het is hier prachtig uitzicht. En toen zag ik... Wat doe ik? Dit slaat nergens op. Nee. Oh shit! Jup, dat is levensgevaarlijk. Een heel groot vrachtschip zuigt je namelijk meteen mee als je daar in de buurt komt. En ik in mijn uppie als kikkertje in het grote water loop dus groot gevaar. En dan hoek de boot. Yo, what the fuck? Komt opeens een jongen? Hey, yo, als die dikke boot... Oh, die hele grote boot. Ik zat er zo te zwemmen. Ja, dat is geniaal. Hoi. Als hij hier ging afstaan of zo, als hij daar niet binnen was, dan was ik helemaal ondergezogen, hè? Oké, ik ben weer thuis. Het was echt heerlijk dat zwemmen. Trouwens, wat Friesen ook altijd doen rond de middag is een lekker suikerbroodje eten. Alleen het enige probleem is, ik heb hier niet 1, 2, 3 suikerbrood liggen. Dus ik denk dat ik maar even een lekker suikerbroodje ga maken. We zijn nu in de keuken en ik zoek even een kom. Even kijken, een kom. Ja, yo, dope. Mijn mail staat klaar. Ik gebruik even pannenkoeken mail. Want dat is ook gewoon mail. Boeien. Even kijken, openmaken. Zo, zo. Ik stop ermee, jongen. Suikerbrood gaat niet door.
Oké, mensen, dit is topgeheim. Dit moet je geheim houden, want de meeste frissen gaan er gewoon om 2 uur uit om wat voedsel te gaan halen. Ze gaan heel sneaky naar beneden met hun zaklampie en proberen vooral niet te flikkeren of te vallen. De meeste frissen zijn toch op zoek naar de koelkast, omdat ja, hier het belangrijkste product in staat. Melk! Melk natuurlijk, ja. Oké, het is nu 12 uur 's nachts. Waar ben ik nou mee bezig? Laat even een like achter en abonneer even. Tot de volgende video!